klein. Maar volgens mij zit er wel een remember. Nou ja, remember. Dus het is een gedenktekentje. Was ze me kwijt? Nee, ik was binnengevallen. Oeh. Dat is dan wel jammer. Dat ze bijna gevallen is. Ze hadden wel nog leuke beelden gehad. Goedemorgen. Hallo. Schrikt u niet, wij zijn het. Ja, schrik. Kent je het programma Onderweg van Alain toevallig? Ja, natuurlijk. Hallo, ik ben Bas. Ja, dat best toe. Dat ken ik zeker. Ja. Heb je een idee waarom we nou bij Jog aangebeld hebben? Nee, geen enkel idee. Nou, het is zo, je hebt een heel klein keramieke gedenktekentje in vuur in de Oh tuin. ja, dat heb ik zelf gemaakt. Daar staat remember op. Ja. Remember who you are. Ja. Remember who we are. Who you are. Remember who you are. Dus je ziet eigenlijk kunstenaar. Iedereen is kunstenaar. Echt? Ja, zeker. We zijn een zeer kunstig ras. Mens. En Ieder- wat is uw specifieke discipline in de kunst? Nou, schilderen, tekenen, dus van alles eigenlijk. Maar het meeste doe ik lezen. Je ziet een belezen mens. Ik lees eeuwig door, de hele dag door eigenlijk. En overal naartoe. Overal naartoe. Ja, op verschillende onderwerpen. Niet alleen die programma, maar ook heel andere dingen, ook internet en ja. Is dat iets wat je altijd gehad hebt? Ja, van klein af aan, ja. Je wordt vroeger als klein mensje wordt je al een spons wat alles in zich opnoemt. Op school zei de juffrouw tegen mij, Elsje lult te veel. Dus Ga ik maar een boek lezen. ja, ja. Waar ziet je op dit moment in bezig? Hoe ben ik nu aan bezig? In welk boek? Nee, wanttoknow.nl, dus op het internet, Ja? dus heel veel de alternatieven. Kijken nou wie het op deze planeet gaat, de alternatieve kant. Nieuwe tijdskinderen, dus .org, dat soort dingen. Oké. Ja. Dus mag ik toch concluderen dat je ook iemand ziet die ervan overtuigd is dat er meer is dan op hemel en aarde? Wij zijn een onderdeel van het heelal. En het heelal, dat kun je ook God noemen. Dus we zijn een onderdeel van de goddelijkheid, van alles. Dus wie je tegenkomt, dat is een godskracht. En de natuur ook, de dieren. Je kunt heel goed, ze maken meteen contact. Je kunt met alle dieren ook contact maken. Je hebt 2 vogelplaten natuurlijk. Dus, en dat soort dingen. Dus vanmorgen al met de poes van de achterburen. Niet alleen de vogelplaat, maar de poes mag ook. Die krijgt ook een stukje kaas gewoon van mij. Dus ja. Maar als diezelfde poes van de buren nou in het voorjaar de kleine vogeltjes uit het nest van de vogeltjes die contact proberen te maken. Vogeltjes moeten voor zichzelf zorgen en de poes ook. Oké. Dus ja. Maar de vogeltjes... Dus ik ben dus wel zelf vegetariër natuurlijk geworden. Ja. Waarom ziet je vegetariër geworden? Ik wil dus zo weinig mogelijk dood veroorzaken. Oké. Dus, ja. Goed. Maar we hadden het net even over je zei het, de goddelijkheid, hè? Iedere van ons is de goddelijkheid. Maar die vogel ook. En de plek, planten. En de plek die de mensen in dat
universum innemen. Heeft dat dan weer iets te maken met wat op die tekst die bij Jochveur in den Hof ziet, remember who you are? Ja, dat we te weten komen wij voor in goddelijkheid zijn. Dus ja, dat we contact meer maken met het geheel. Doen we dat nog genoeg? Nou, iedereen heeft zijn... Dus als je ziet die wereldjes, die zoveel jaren hebben we gewoon in het niet weten gehangen. En dus is het dus nu op het moment dat nu langzaam wakker zijn aan het werden. Dus wat dat betreft is het een andere tijd. Dus als die duizenden jaren. Dus die sterrenstand, dat jij het ook in 12.000 zoveel jaar komt het om onze planeet heen. Dus, en nu zeggen ze ook Nibiru, zeggen ze, en dat soort dingen. Maar dus altijd is die beweging er geweest. Dus om de zoveel tijd krijg je een lichtfase. En dat is deze tijd. Nou weet jij er duidelijk veel meer van dan ik, maar betekent dat er goede tijden aan zitten te komen? Ja, ondanks daarom komt ook de ellende komt allemaal naar boven. En dat is natuurlijk heel zwaar om dat te bekijken steeds, maar het is niet alleen slecht nieuws. Ja. Oh, dat vind ik fijn om te horen. Maar ik ga je afscheid van jullie nemen, want ik kreeg dadelijk mijn kleinzoon op bezoek en dus daar moet ik ook wakker voor zijn. Dan moet je wakker voor zijn. Oké, ik zal nog niet heel lang meer vermoeien. Nee. Maar dat kleinzoon, wie oud is die? 22. 22? Ja. En ziet je een leuk... En ik ben dus 83, bijna, dus een maandje nog. En dan ben ik 83. Maar ziet je gewaagd aan elkaar? Is hij net zo'n... Ja, dus toen hij geboren werd, toen had ik het idee van, ik heb het eerder gezien en dat bleek ook later. Hij gaf dus echt informatie over een vorig leven, wat er ook met mij had gemaakt. En ja, dat soort dingen. En dus, en dan lees ik, hoe heet ze? Nou, ik kom er nu niet op, een astrologe over de Dogon in Afrika. En mijn kleinzoon, die zag toen er 3 jaar oud was, dat er in Afrika een lijfhouwer had. En het kalde over de Dogon. Wat is dat? Dat is een ras in Afrika van een hoge intelligentie van 12.000 zoveel jaar geleden. En Lucas houdt het erover en dat komt er straks. En wat staat nu op het internet, op de Nederlander, wanttoknow.nl, over de Dogon. Dus dat is ook vandaag. Toeval bestaat niet. Dat zeggen we ook altijd. Toeval bestaat niet. Nee. Maar waar gaat je het dadelijk over hebben als hij Ja, is? ik moet dus gewoon kijken, want hij is nu dus eigenlijk in die aardse wereld terechtgekomen. Hij heeft het daar ook niet echt meer over. Dus ik moet dus gewoon voorzichtig zijn en kijken. Dus steeds wel eens gewoon direct van alles weten, maar die misschien niet. En dan moet ik hem met rust laten. Maar ik vind wel dat je heel open ziet en communicatief. Ja, dat blijf ik ook. Ja, maar dat vind ik een mooie eigenschap. Oké. Mensen, maak een mooie dag. Ik neem afscheid van jullie nu. Oké. Ja, want ik moet me een beetje voorbereiden. Oké. Vind je het nog leuk als we ook laten weten wanneer het op tv komt? Ja, maar ja, doe het maar. Ja? Ja, maar wie? Ja, maar dan kunnen we dadelijk boeten de uitzending kunnen we even kunt je me een mailadres of iets geven en dan geef ik ook een centje. Wacht, ik zal Jo even vragen. Jo, kom maar, er was een mailadres. Ik zou eigenlijk wel als vliegje dan op de moor willen gaan zitten als we met de kleinzoon, met Lucas, dadelijk gaat sparren over van
Goedendag. De televisie. Ja, joh. Ja, joh. Hallo. We hebben de wederhelft ook gezien. Ja. En als ze met de kleinzoon, met Lucas aan de proot gaat, wat doet gij dan? Britje. Alleen. Hij zit in een, Nee. een hele andere Nee, ik ben een Britje. Oké. Vanmiddag. spelletjes. Ja. Heet toes of... Even toe, nog om de buurt. Oké. Om de buurt ergens. Oké.